zal jullie beiden bij even vertellen wat nou de bedoeling allemaal is van het hele gebeuren. Kijk, vissen wil eigenlijk vliegen, maar dat kan niet, want het kost veel te veel geld. Dus ik dacht, een modelvliegtuig, camera erop, kijk zelf vliegen. En dan word je altijd overal weggestuurd en zo. Maar om een lang verhaal kort te maken, ik heb uiteindelijk een veld naar waar ik dus legaal kan vliegen. En om jullie even te laten zien, daar is de weg. En iets meer naar links daar, achter die huizen een beetje. Zeg maar, ik woon aan die weg daar. Dus dan gaan we toch eens even kijken of we daarheen kunnen vliegen. En weer terug. Maar dan moet wel alles helemaal geruisloos werken. En dan moet ik me niet druk hoeven maken voor rare capriolen. Zoals we net hadden. Dus vandaar dat we dat niet als eerste meteen doen. Maar goed, dan weten jullie dat allemaal. Ik ga naar de auto toe. Ik ga nog even wat andere dingen doen. Dan ga ik even die accu's thuis opladen. En dan gaan we vanmiddag nog even met die anderen vliegen. Hè? Goed hè?